Al meer dan 50 jaar, alle dagen een jaar uren zwemmen. Dat is wat de haast 90-jarige Bouke van der Wal uit Burgum dacht. Op het WK Nij is er om 11:08 in het zwembad te vinden om fit te blijven. Nou, ik weet dat bewegen goed is. Ik vind het wel leuk om te doen. En het is ook zeker discipline. Dat je de dag indelen. Nou, maas begin ik met zwemmen. Ik denk dat het een discipline is. Meestal van mijn leeftijd. Ja, de ene naar de andere valt wij. Dus het is bijzonder dat je op deze manier nog... Maar een prachtig plezier leeft. Je krijgt echt een prachtig leven nog. Ja, omdat je alles kennen en prachtige dingen dan kennen. Jonken dat er het zwemmen mooi vindt om te doen, ben ook de sociale contacten wichtig. De eigen mensen, dat wordt minder natuurlijk, dat snapt op de leeftijd. Maar er komen wel weer jongeren van in plak. En dat zijn vaak 60 en 70ers. En die zeggen, Bouke, kom je de mij? Of ik zeg, kom even uit de koffie. Nee, ik heb een protcontact. Ik heb heel protcontact, gelukkig al. Dat is mijn voordeel, dat ik dat met ze ken. En ik heb geluk dat de meeste mensen wel leiden mij dus. Dat kan ik wel omdelen. Ja, Bouke is een mensenmens. Gaat ik altijd onder wie zitten. Iedereen kent vaak Bouke. En ja, Bouke is een man. Ik denk van, ja, voor iedereen. En ik voor u soort zwembad. Nou, Bouke is altijd louter positief voor het zwembad. Dus dat is natuurlijk een goede reclame voor u. Maar ik, naar je oren meestal daarvan, nou ja, hij spreekt ik oren meestal gewoon om vitaal en fit ouder te worden. En ik denk dat ze net een beter uit hangbadjes krijgen als Bouke. En het is geweldig personeel hier. Ik vind dat we al lekker behulpzaam en lekker aardig. Dus dat scheelt ik wel in het zwembad. De sfeer is goed. Zolang het kan, doe ik het. En ik ben dichterbij, dat is het voordeel natuurlijk. Hè? Ik hoef er net om auto te rijden, net op een fiets. Ik kan erin te komen. Dus ik hoop nog inderdaad nog lang te doen.